Het eerste weekend van september staat traditioneel in het teken van de schuttersfeesten. Met op zaterdag koningsschieten. Dan wordt er gestreden om de koning of koningin te worden van de schutterij. Na vele schoten op de vogel werd hij eraf geschoten door Reinier van den Berg. Namens RTV Sternet gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Voor de tweede keer, hè? Ja, de tweede keer. Ja, het gebeurt. Hoe lukt jou dat? Je hebt natuurlijk de mazzel dat iedereen die voor je schiet hem er niet afschiet. En met elkaar schiet je hem eraf. En je moet alleen op het juiste moment onder de paal staan. En het was mijn beurt. Ja, het was een heel mooi jaar, hè? Met pijnen natuurlijk, gaan voor het Europees vogelschieten erbij, ja. Heb je jou al eerder mogen schieten? Europees, ja, in België. Mijn vorige koningschap hadden we Europees vogelschieten in België en heb ik wel meegedaan, ja. En hoe was dat gegaan? Ja, heb niks meer, want dan heb je heel veel voorrondes. En dat je dan daardoor stroomt, is natuurlijk een kans van 1 op 100 of zo. Dus dat is heel klein. En maar ja, goed, we doen mee en we zien wel. Komend jaar is dat in de buurt van Hannover. Wat verwacht je ervan? Ja, omdat het in Duitsland is, verwacht ik sowieso een super schuttersfeest, want we zijn heel schuttersminded. En ja, het wordt een geweldig feest. Het kan niet mis. Het wordt zeker een heel mooi jaar voor jullie. Het wordt een gigantisch jaar, ja. Ja, we gaan ervoor. Neem je hele familie mee? Ja, met de hele familie, zo hoort het, hè. Ja, want de hele familie zit een beetje, heeft schuttersbloed, hè? Ja, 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 ja. Ja, goed, dat is... mijn ouders waren al bij de schutterij en dan ga je als kleine jongen ga je mee. En dan groei je daarin mee. Nou, en hetzelfde, ik hoop dat mijn zoon later ook bij de schutterij gaat. Maar ja, dat moet je wel afwachten natuurlijk. Hoe vaak is je vader schutterschoning geweest? 2 keer. Dus... Het is een gelijk spel, ja, ja. Het is nog een dikke strijd voor jullie straks. Nee, dat doen we niet op. Het is een broederschap. En ja, we gaan er gewoon voor en vinden het leuk zo. Je gunt het iedereen, maar jij bent nog de gelukkige. Ja, ik zeg ook altijd, ik zeg iedereen waar ze hem raken mogen, waar ze ongeveer kunnen schieten. En als ze hem net voor mij afschieten, dan gebeurt het. Maar als ik eronder kom, dan ga ik voor mezelf. Maar had je van tevoren al kans dat je eraf zou schieten of gewoon mazzel? Nee, maar je ziet op een gegeven moment het wel gebeuren natuurlijk. Dat de vogel een bepaalde vorm aanneemt. En waar die het wel of niet moet hebben. En er staat een sterkere patroon in. En die moet in dik hout. En ik heb in dikste stuk geschoten. En ja, toen was het over. Jij was de gelukkige. Ja, dat mag je wel zeggen, ja. Heel veel plezier het komende jaar. En maak er een mooi jaar van. Ja, we doen het. Dat gaan we doen.